Para mim, a impressão do projeto é uau, sem ter palavra que dá diretamente. Ela duna nos paisagens na decoração, de dentro do departamento de muita hora que não falha que é outro caminho, pelo qual nós queremos lograr com o projeto. Para assim muito menos pantar ou na dentro da afdeling, então assim na via mais fácil, andamos com nada também, um solução perfeito com nada, tem com hospitais. Portanto, lo qual nós vai apresentar nos gewoon super impressionant, nos guarda para dat in Muraja kinderafdeling. Ik vind het echt fantastisch wat we met z'n allen bereikt hebben. Ik denk dat het een heel mooie samenwerking is geweest van verschillende organisaties en het team dat dit mogelijk heeft gemaakt. En het eindresultaat is prachtig. Ik denk dat het heel belangrijk is dat de kinderen zich veilig voelen op een afdeling. Er gebeuren zoveel dingen die ze vervelend vinden, die niet leuk zijn. En het is heel belangrijk dat ze daarin afleiding krijgen en zich op hun gemak voelen. Want dat komt uiteindelijk ook ten goede aan het herstel van de kinderen. Ik vind vooral de kleuren ontzettend mooi. De afdeling was heel saai en wit en steriel. En het was heel belangrijk dat het wat kleur zou krijgen. Nou, dat is gelukt. En ik denk dat dieren heel herkenbaar zijn, dat dat heel leuk is voor de kinderen. Dat het een mooie speurtocht zo wordt langs de gang van de afdeling. Dus dat is super, heel mooi eindresultaat. Ik denk dat we hebben nu de gang van de kinderafdeling gedaan. Het zou geweldig zijn als we de gang of de vloer aan kunnen pakken, dat we een soort speelbeweging iets kunnen maken daar. En ik hoop uiteindelijk ook de NICU's, de intensive care voor baby's, wat natuurlijk heel leuk is, zodat het ook voor de ouders van de kinderen die daar liggen wat afleiding kan.